Hoe ziet het ek nou weer? Door de winst van de eerste lokale partij bij de gemeenteraadsverkiezingen kregen Drachten een college zonder christelijke partijen. Maar als speerpunt. Wij willen dat het winkeltijdenbesluit vrijlaten wordt. Wij trokken ondernemers zelf de keuzes maken kennen als ze willen of net iepen kennen. Ondernemers kunnen heel goed zelf bepalen wat voor hun van belang is om welke snij iepen te gaan. De keepsnijn dus. Al hadden ze daar in Drachten wat oors op betocht. Omdat we kopen vinden wat dwingend klinken, dus open vinden we wat toegankelijker voor de meesten. Dus wij nemen het lauwer open zondagen. De open zondag dus. Winkels in Drachten, maar alle weken iepen op snijn. Al bad dat laatste nog net een soort. Als ondernemersvereniging hebben wij een commissie in het leven op. Dat heet dan de Open Zondag Commissie. En die hebben mij ook wel besloten om dan één snijn in de maand te organiseren als Open Zondag. En dan de laatste snijn van de maand. De meeste ondernemers staan achter de kar van de ondernemersvereniging. Ik denk dat het belangrijk is dat je gewoon leuke dingen organiseert. Ik als Drachten zijnde om voor de Drachtsters leuke dingen te hebben. Want we hebben mooie terrassen, we hebben leuke winkels. Het is een beetje een beleving creëren en net zozeer maar stinken aan omzet. Ik had toevallig gewoon een goede omzet op snijs. Maar het is wel dat het gewoon een leuk uitzicht voor de meesten. Doch zijn er ook ondernemers die het net genoeg gaan aan die ene snijn. Ik ben eerst begonnen met maar die ene snijn te pakken. Dat hebben wij in de maand januari ben wij elke snijn hier in West. Februari lukte het even om een bezetting lukte het net, maar wij zijn voornemens om per 1 maart per elke snijn hier te gaan. De vraag, nood Smellingerlaan al haast een hier de keepsnijn had, is het een succes? Wij zijn er heel blij mee, want wij zorgen dat het duidelijk in een behoefte verschilt. Nou, dan vind ik dat het heel erg leuk is. Ik had het snijs drukker dan een satria. En hoeveel scheelt dat? Ja, dat scheelt sowieso wel de helft van de omzet. Ja, ik doe het echt heel goed op snijn. Qua omzet is het voor ons vergelijkbaar met een satria. Open Zondag die vervangt nog net de Trollewijkse dagen en zeker nog net de zaterdag. En ik merk dat mijn klanten het echt superleuk vinden dat ik snijns een keer ben. En dat ze dan tijd houden om een keer, als ze er een weekend druk hebben, dat ze dan 1 keer in de maand bij mij winkelen kunnen op snijn. Tevreden ondernemers dus. Hoe zit het eens met de mensen op stritten? Nou, als je niks te doen hebt, dan kun je lekker gaan shoppen. Wie let het nou even op het aanbiedingjes en zo, en dat is meestal aan het eind van de maand. En je had even tijd op snijn. Ik denk het zijn shirt nog een beetje meer waard en dan shoot je in een kap. Dus het waarspeelt die gewoon al mee. Ja, je had er wat om tijd en als het een beetje kan waren zoals nou is het heel gezellig. Ja joh, ik hou van kopen. Er zijn ook ondernemers die het vanwege principiële redenen net meedogen aan de open zondag. Daar is respect voor. Maar er zijn er ook die de winkel soms wel hier op snijn en soms net. En dat stekt wel eens. Ik vind persoonlijk dat het wel één lijn lukken mast. Omdat iedereen weet de laatste snijn is Drachten iepen. Dan mast ik mij zien aan elke laatste snijn iepen wezen. En net januari, februari net en de rest wel. Het zou mooi wezen dat er een bepaalde solidariteit is naar elke kwartaal. Naar de klant, want dat helpt het centrum gewoon op. Het is gewoon jammer dat er gewoon nog winkels aan dicht binnen. In principe mij winkels in Drachten alle weekenden iepen op snijn. Is dat de toekomst van het plak? Om dat nou direct in te zetten, dat denk ik dat het nog een wij te vier is. Maar ik sluit het echt natuurlijk dat het wel hier komt. Ik zal het om je heen, zoals Lout is ik mij eerst snijden in de weken begonnen. In de maand begonnen. En die is nou ook elke snijden hier. Dus we zullen denk ik net ontkomen. Misschien is het wel zo dat het samen Menja en T-shirt dicht best. En dat we elke snij hier minder van wens dat snijden. Dat wist dan net. Ik denk wel dat het de toekomst dat is. Ja, ik vind eigenlijk het uitgangspunt want waar is behoefte aan en wat wil de klant graag. Als de klant daar behoefte aan is, dan vind ik de mast er gewoon wezen, de mast hier wezen. En Jim zegt eigenlijk, wij zorgen dat de behoefte er is, dus wij gaan hier. Juist.